Plannen voor een grote overdekte schaatsbaan in Zeeland. Zo'n ijshal kost 9 tot 20 miljoen euro. En verder vandaag in deze Zeeland Nu. Leger schiet de GGD te hulp. En nog weinig hoop voor jonge starters. Goedenavond. Een overdekte Zeeuwse ijsbaan. Uit een enquête van Omroep Zeeland blijkt dat 1/4 van de Zeeuwen dat graag zou willen. En voor veel fanatieke schaatsers zou het een droom zijn die uitkomt. Want nu rijden die nog iedere week naar Breda of naar Den Haag om hun rondjes te kunnen schaatsen. Adriaan Provoost uit Domburg heeft vandaag plannen bekendgemaakt voor zo'n overdekte schaatsbaan in Goes. Bijna 4 jaar is Adriaan Provoost al bezig met een plan voor een overdekte Zeeuwse schaatshal. Begin oktober heeft hij zijn plan gepresenteerd aan betrokken instanties zoals gemeente Goes en de provincie. Het gaat om een multifunctionele hal met meer faciliteiten dan alleen een schaats- en ijshockeybaan. Er komen boulderwanden, een ijstubbingbaan, indoor golfsurfen. Maar het belangrijkste is de 400 meter wedstrijdbaan. Provoost en andere Zeeuwse schaatsers moeten nu wekelijks naar Breda of Den Haag toe om hun rondjes te rijden. Er zijn 3 varianten bedacht, waarvan de haalbaarheid onderzocht wordt. Het gaat om een miljoenenproject. De goedkoopste variant 9, de middelste variant ongeveer 12 en de duurste 18 à 20 miljoen. Wie gaat dat betalen? Ja, wij met z'n allen. Alle Zeeuwen bij elkaar en ook de overheid een gedeelte daarvan. Maar dan is 20 miljoen in de duurste variant is best veel, toch? Voor een ijsbaan niet. Maar inderdaad, het is een hoop geld. En daar zullen we goed over na moeten denken hoe we dat precies gaan doen. Er zijn al wat toezeggingen gedaan door grote instanties. Volgens Provoost zijn er 100.000 bezoekers per jaar nodig om de Zeeuwse schaatshal rendabel te houden. Ja, aangeschoven sportverslaggever Stefan Nijpjes. Goh, Stefan, het zou wel wat zijn, hè, zo'n Tialf in Zeeland. Ik denk dat heel veel schaatsliefhebbers daar ontzettend blij mee zullen zijn. Maar ja, aan de andere kant, het gaat natuurlijk wel om een groot bedrag. Hè? 9 tot 20 miljoen euro. Nou, de betrokken instanties hebben gezegd van leuk plan, maar we gaan het eerst wel eens even onderzoeken. Woensdag is de eerste bijeenkomst van die werkgroep. En daar zitten in ieder geval de gemeente Goes bij, provincie Zeeland en Sport Zeeland. En wat is hun eerste reactie? Ja, ze willen eigenlijk nog niet reageren. En ik denk dat dat ook wel aangeeft dat echt onderzoek ook nog wel nodig is. Want de grote vraag is natuurlijk hoe rendabel is zo'n schaatshal. Want ja, er zijn schaatsbanen in Nederland die hebben het niet makkelijk. De bekendste is het Tialf IJsstadion. Die zit in financiële problemen. En daarnaast zijn ook de banen van bijvoorbeeld Assen, Biddinghuizen en Dronten zijn gesloten. Want ja, daar moeten natuurlijk wel mensen op afkomen. Die zijn al gesloten, ja. Uit een enquête van Omroep Zeeland onder ruim 1300 Zeeuwen blijkt dat er in ieder geval wel belangstelling is voor een nieuwe Zeeuwse sportvoorziening. 26% van de ondervraagden is voor de komst van een nieuwe schaatshal. 9% voor een nieuw zwembad. En ook 9% voor een voetbalstadion. 4% voor een wielerbaan. En ook 4% voor een racecircuit. 3% kiest voor een andere sportvoorziening. En voor een paardenrenbaan kiest 2%. En 44% wil geen nieuwe sportvoorziening. Maar Steven, nog even over die ijsbaan. Wanneer is daar wat meer duidelijkheid over? Ja, dat is niet echt goed aan te geven. Het is nog allemaal heel pril. En zoals gezegd, woensdag is die eerste bijeenkomst van die werkgroep. Dus het is echt nog even afwachten. Stefan Nijpjes, dankjewel. Militairen helpen vanaf vandaag mee in de Zeeuwse teststraten van de GGD. Door de grote toeloop zijn er extra mensen nodig om testen af te nemen. De defensiemedewerkers helpen ook bij de administratie. De eerste 5 militairen zijn vandaag in Goes begonnen. In totaal komen daar 13 defensiemedewerkers uit Oorschot helpen. Ze krijgen dan een korte opleiding waarna ze bij alle testlocaties in Zeeland kunnen worden ingezet. Dat doen ze in ieder geval tot de jaarwisseling. In de Zeeuwse ziekenhuizen ADRZ en Zorgzaam liggen op dit moment 57 coronapatiënten. 15 van hen worden behandeld op de intensive care. Vorige week lagen er iets meer mensen met corona in het ziekenhuis, maar toch spreken ADRZ en Zorgzaam niet van een daling. Omdat afgelopen weekend juist flink wat patiënten op andere plekken in het land zijn ondergebracht. De politie heeft de derde en laatste verdachte aangehouden in een bankpasfraudezaak.
Daarbij zijn Zeeuwen, met name ouderen, voor totaal zo'n €50.000 opgelicht. Ze werden gebeld door nepbankmedewerkers die later bankpassen thuis kwamen ophalen. Nadat Opsporing Verzocht vorige week over de zaak berichtte, werden al 2 mannen van 19 en 21 jaar aangehouden. En nu is ook een vrouw aangehouden die op de bewakingsbeelden te zien was. Een 17-jarige inwoonster van Almere. Op het strand bij Westkapelle is gisteravond een bijzondere zeeschildpad aangespoeld. De schildpad hoort eigenlijk thuis in de Golf van Mexico. Het jonge dier is opgevangen in Vlissingen. En met de zeestroming heeft hij eigenlijk de verkeerde afslag genomen. Maar omdat het hier te koud is in de Noordzee en eigenlijk ook te weinig eten, is het dier verzwakt en is hij daardoor aangespoeld. Het dier is gewond geraakt tijdens deze lange reis. Hij is flink beschadigd aan de bovenkant van zijn schild en aan de onderkant van zijn schild. Ja, en daar moeten we even naar kijken hoe dat hersteld kan worden. De verzorgers hopen dat de schildpad uiteindelijk terug kan naar de Golf van Mexico. Ruim een jaar geleden werd Paula Schot namens de SGP wethouder in de gemeente Schouwen-Duiveland. En daarmee werd ze de eerste vrouwelijke wethouder voor de SGP in de geschiedenis. Na jaren weg te zijn geweest uit Zeeland is ze nu weer terug en daar is ze zelf erg blij mee. Ik heb mijn familie dichtbij en ook nog vrienden die hier ook in de omgeving wonen. Dus ja, dat voelt het ook gewoon als een heel erg warm welkom. Ze schreef geschiedenis, Paula Schot, 27 jaar en vrouw. Dat zou niets moeten uitmaken, maar binnen de SGP deed en doet dat er wel toe. Tegen wil en dank kwamen er bij haar benoeming negatieve reacties naar voren. Zo wilde SGP-leider Kees van der Staaij haar niet feliciteren, maar slechts geluk wensen. En de voormalig Zeeuws SGP-gedeputeerde en tevens prominent George van Heukelom raakte geëmotioneerd. Maar goed, ik weet het niet. Het raakt u echt, hè? Ja, het doet me heel veel pijn. Maar Schot zette door met een doel. Ik hoop vooral dat ik jongeren kan laten zien dat je ook wel als je jonger bent ook wel op zulke posities kan functioneren. En dat dat ook goed kan gaan en dat je echt niet hoeft onder te doen voor degenen die misschien op andere vlakken al meer ervaring hebben. En ik hoop eigenlijk dat ik dat vooral uitstraal. En zo geschiedde. Nu kijkt ze terug op een naar eigen zeggen interessant jaar. In een moment zit je met een pleegvader aan tafel over de moeilijkheden in jeugdzorg te praten. En een ander moment zit je met regionale bestuurders over de toekomst van de Zuidwestelijke Delta te spreken. Dus het is heel afwisselend, heel dynamisch. En dat maakt het gewoon ontzettend leuk. Maar dat geldt niet voor alles. Minder leuk is dat je niet makkelijk op pad kan. Ik had heel graag bijvoorbeeld de basisscholen bezocht. Dat gaat niet. En dat is heel jammer, want je wil ook die sfeer ervaren en met de juffen en meesters spreken en niet alleen maar met de bestuurders. Ja, dat is dan corona. En bestuurlijk, zitten er ook bestuurlijk minder leuke kanten aan deze job? Ja, je hebt soms het idee dat dingen sneller kunnen. Maar het is ook belangrijk zorgvuldig te zijn. En ik denk als je op zo'n positie komt, dat je ook veel meer gaat zien van het is soms ook verstandig om niet overhaaste besluiten te nemen. Natuurlijk wil je soms een beetje de vaart erin, maar dat lukt ook vaak, gelukkig. Maar niet altijd? Niet altijd. Als de SGP voldoende zetels haalt bij de aankomende gemeenteraadsverkiezingen, dan heeft Paula Schot de ambitie om opnieuw als wethouder aan de slag te gaan. Al is ze geen lijsttrekker, omdat dat naar eigen zeggen niet haar voorkeur heeft. Maar wat vooral speelt, is dat het plaatsen van vrouwen op de kandidatenlijst gevoelig ligt bij de gemeentelijke achterban van de SGP. Het is voor starters op de woningmarkt op dit moment problematisch om een huis te vinden. Koopwoningen zijn duur en er is veel concurrentie, waardoor vaak boven de vraagprijs moet worden geboden. En volgens makelaars blijft dat nog wel even zo. Deze borden zijn er nog genoeg te zien, maar ze worden ook vaak snel beplakt met deze sticker. Verkocht. Koopwoningen gaan als warme broodjes over de toonbank met alle gevolgen van dien. De vraag is gewoon veel groter dan het aanbod. Dit zijn Shania en Jos. Ze wonen nu in een particuliere huurwoning in Terneuzen. Ze betalen ongeveer €900 huur in de maand. Ze willen graag een huis kopen, zodat ze maandelijks ook minder gaan betalen. Maar een huis vinden valt niet mee. Het staat zelfs al op de websites van bieden vanaf. Ja, dat is een Randstad-fenomeen, maar ja, dat zien we nou ook hier in Zeeuws-Vlaanderen. Je wordt soms met 30, 40, 50.000 euro overboden. Het is gewoon een drama. Ook makelaars merken dat het een moeilijke markt is voor starters. Dat merken we vooral aan aantal bezichtigingen. 25, 30 bezichtigingsaanvragen voor een starterswoning is zeker niet ongebruikelijk.
De komende periode hoeven de woningzoekenden ook nog geen verlichting te verwachten. Ja, zolang de financierbaarheid is zoals die is, lage rente en soepele regelgeving, dan zal dat niet snel veranderen. Want aan de aanbodkant duurt dat even. Bouwen kost tijd. Dus ik vrees dat het niet heel snel anders zal zijn. We zijn nou gewoon boekenprijzen aan het vragen. En ze wil het onderste uit de kan hebben voor een woning uit de jaren 60... waar nog nooit wel iets is gebeurd, zeg maar. Dat is gewoon belachelijk. Shania en Jos blijven intussen alle huizenwebsites bezoeken. We hoeven niet weg, dus we kunnen wel gewoon op ons gemak kijken. Maar het is wel gewoon jammer. Uiteindelijk zal het wel een keer goed komen. Daar ben ik wel van overtuigd. Maar wanneer is de vraag? Ja, het valt dus niet mee om een woning te vinden in Zeeland. Bij een makelaarskantoor in Goes staat verslaggever Remy Oppeneer. Remy, wat is de oorzaak nou van dit probleem? Ja, er zijn eigenlijk verschillende oorzaken. Eén, er zijn natuurlijk gewoon te weinig huizen. Dat is een regionaal probleem, maar ook landelijk is dat iets wat algemeen bekend is. En daarnaast groeit Zeeland. Het is iets wat we niet gekend hebben van de afgelopen jaren. Maar er komen meer dan 1000 Zeeuwen per jaar bij. Ja, en die willen eigenlijk ook een huis hebben en het liefst iets aan hun wensen voldoet. Ja, dan zou je zeggen, huizen bouwen. Ja, maar zo simpel is het niet volgens verschillende experts. Want je zou inderdaad denken, we bouwen een heleboel starterswoningen en het lost zichzelf op. Maar die experts die zijn van mening van je moet beter naar de markt kijken. Dus bouw bijvoorbeeld seniorenwoningen. Kijk waar behoefte aan is. En als die senioren dan in andere woningen trekken, komen er weer woningen vrij bijvoorbeeld voor starters. En zo wordt de markt dan op die manier weer wat gezonder de komende jaren. Dat hopen ze tenminste. Remy Oppeneer, dank je wel. Hier en daar was er in onze provincie nog een klein regenbuitje, maar voor de rest bleef het vandaag droog. Wel was het koud, gemiddeld 5 graden. En ook de komende dagen is het vaker droog en ook iets zonniger en daardoor gelijk ook iets warmer. En vanaf vandaag heeft Omroep Zeeland een nieuwe app en ook een nieuwe website. Wat is er veranderd? Het lettertype is anders en de opmaak oogt wat rustiger. Op de website staat nu de rubriek meest gelezen wat meer bovenaan. En in de app is verkeersinformatie toegevoegd, net als een zoekfunctie. Op de app kun je nu ook gemakkelijker uitzendingen terugkijken. De nieuwe website krijgt u automatisch te zien als u onze pagina opent. De nieuwe app die moet even worden geüpdate in de App Store. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks nog onder meer het uitgebreidere weerbericht. Blijf dus kijken. Nog een fijne maandagavond en graag tot morgen.